In Us dierentuin zorgen we alle weekend bij Aquazoo in Ljouwert. Het park wil dit jaar weer vol meedraaien en de leukste attractie van het noorden worden. In de eerste aflevering komt een van de nieuwe publieksloekers aan in de dierentuin. Robert van Schie van het Dolfinarium is arriveren, met 2 nagelnieuwe bewoners van het park. Zeeleeuw Chico en Titus. Deze 2 showdieren moeten een van de nieuwe publieksloekers worden. Hier komt nog 2 meter vanaf als zeg maar looproute voor de mensen. Stefanie let het nieuwe grutte verblijf van de dieren Shannon Robert. En die zucht zijn eigen uit. Aan die kant is het 4 meter diep. Wauw, super. En hier is, ja, varieert een beetje. Oké, ja. Ik ben heel benieuwd hoe ze... Lijkt het op de foto's die ik stuurde? ja. Ik heb al wel gezien, dus... Wow. Maar voordat de zeeleeuwen komen kon, moest er nog wel heel wat gebeuren. Aquazoo wie heel lang een zwembad. In 1994 is dat ombouwd tot Otterpark Aqualutra. In 2010 is dat oernaam terug Libema en terugverkocht aan de Zodiac Group. Die ging failliet. Libema had nou het park weer in handen en zij hebben al een 20-tal grote parken in beheer. De komende jaren wil het bedrijf enkele miljoenen investeren in het park, dus er moet wat gebeuren. We willen heel graag investeren in nieuwe ideeën, dus dan hebben we wel wat geld nodig en dat gaat nu gebeuren. Het is vakantie en Marije Haarsma is er even op uit met de band. Ja, Paak en Beppe de vakantie doorhelpen. Dat was het idee, dus namens Paak en Beppe zijn we hier. En waar zijn Paak en Beppe dan? Ja, dat ben ik dan, hè? Oh ja. Ja, dat zijn denk ik wasberen. Ja, dat zijn wasberen. Dierenverzorger Jeroen vertelt nog wat over de wasberen. Wasberen die zaten vaak langs de oever op zoek naar kleine kreefjes of krabbetjes of van allerlei soorten insectjes die dus langs de oever leven in het water. En omdat men dat vroeger zag als Nederlander, dachten ze dat ze hun eten aan het wassen waren. Nou, dat is dus niet het geval. Wasberen die zijn op dat moment aan het voelen met hun hele gevoelige handjes. Op zoek naar eten. Het is niet dat ze het expliciet wassen. Waar is de... Wat zijn ze? Waar is de was dan? De was? De wasberen. Onderwijs naar de kangoeroes komen we ook nog 2 zoende zeehoentjes in. Marije komt wel vaker even met de band in de dierentuin. Ze joggen dan ook altijd even bij de kangoeroes. Blauwe fascinerende beesten. Nou, is het niet wat voor thuis? Een beetje te groot denk ik. Te groot. Ja. Wat hebben jullie thuis dan voor dieren? Een hond. Een hond. En lijkt hij wel een beetje op de kangoeroe? Of, Nee. Wat voor hond is het dan? Een Malteser volgens mij. Oh ja. En je kunt heel dichtbij ze komen, hè? Ja. Dat is ook aaien. Ja. Had je ze de vorige keer ook gehaaid? Of, Nee. Nou ja, bij deze in ieder geval wel, niet bij die of die. Grote. Je hoort is plan om hier de groenhout te graven. En dan komt hier weer zon doorheen. En dan kunnen die weer een soort mooi strandje voor de zeeleeuw. En dan kan je hier wat voorstellingen horen lopen, want hier komt dan al een tribune achter. Dan kunnen mensen op zitten te zien wat er al gebeurt. Ja. Ja, dan zal je wel vertellen wat die beesten door en kennen en weet ik het al. Graver Harmen had thuis ook beesten. Ja zeker, ik werd er beesten. Oh ja? Ja, guppies. Oh. Beweegt altijd. Ja. Er is altijd wel wat oors te zien, niet in het bakje. Voordat de zeeleeuwen in haar grutte boetenverblijf kunnen, moet er nog wel even een paar 100 meter stek gezet worden. Ja, we zijn hier van hekje aan het zetten en ik hoorde dus net dat er zeeleeuwen in komen. Ja, er komen ook ijsberen, hè? IJsberen, Die komen ook. dat meen je niet. Echt waar? Er mag wel even een iets hoger hekje gezet worden, denk ik. Net alleen nog zeeleeuwen, maar er komen dus ook ijsberen. Daarvoor komt er nog eens een extra kilometer hekwerk om het park heen. Mocht er ooit een dier ontsnappen, bijvoorbeeld een ijsbeer, dat er een tweede barrière is om niet echt het park uit te gaan.
We willen natuurlijk geen ijsbeer in Leeuwarden. Vestigingsmanager Jeroen Lohmeijer verwacht een soort bezoekers met de komst van de zeeleeuwen en de ijsberen. Ja, we hopen op 120.000 dit jaar. Dat zou een mooi aantal zijn. Ja, daar zijn we heel hard mee bezig. Hoeveel zijn het er nu? Hoeveel waren het er? Het afgelopen jaar? Ja, waren het een heel stuk minder. Ja, het faillissement heeft ook echt wel zijn stempel gedrukt natuurlijk. Dus we moeten ook echt heel duidelijk melden dat we er weer zijn, dat we bezig zijn, dat we echt ook aan het verbeteren zijn. Ja, het is een heel ander bedrijf natuurlijk. Het is veel groter door de overkoepelende organisaties. Er wordt heel veel samengewerkt. Dus dat merk je gewoon heel goed. Iedereen is blij met goede ontwikkelingen en nieuwe dieren. Zeker de dierverzorgers. Dus die zijn er zeker blij mee. Ja. Goedemorgen. Als ik er meer ben gewoon hier. Ja, dat maakt niet uit. Hey kerel. Hey kerel. Kijk eens. Zeeleeuw Chico maar als eerste in het natuurlijke zwembad. Ja? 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 1, 2. Oh, kom maar kerel. Hey. Hoppa, Oeh, dat is lekker zacht. Goed. Oké. Geweldig. Het is hier niet heel diep, hè? zit er te kijken. Wat diep. Ja, het is een stakje. Oh. Dan is het de beurt om Tinus. Die wil ik wel heel graag even in het natuurlijke zwembad. Nou, zolang je een beetje breder blijft staan. Ja? 1, 2. Zo graag zelfs dat er echt bedankt voor de vis en hup naar het watertagjet. Het water in de verbleeuwen komt uit de Lietse wielen. Zo natuurlijk mogelijk. Maar dat budget echt blubber en zo'n. Daar moeten Chico en Tinus nog wel even onwennen. Ik wil wel, maar ik durf niet. Ja. Nou, ze mogen vooral wennen aan het feit dat ze hier verblijven. En als dat goed gaat, dan zal een keer het hek open gaan. Dan kunnen ze het hele verblijf in gaan nemen. Ik ben wel van plan om regelmatig even langs te komen. Ik heb jarenlang met ze gewerkt, dus ik vind het wel leuk om ze weer af en toe te zien, ja, absoluut. Moet ik je helpen anders? Of, Bij de trainingen van de zeeleeuwen hebben ze een oriëntatiepunt nodig. En daarvoor broeken ze in dit geval stien. Ja, ze zijn gewend gewoon neus aan te raken en te volgen. Bij Titus kan je hem aanwijzen en zijn naam noemen, van Titus. En soms wilt hij nou bij dat al gelijk wilt komen. Maar dit is het komteken van komen. Die hebben wij ook Ja. Want als je die daarop, nou, dan ga je het opnieuw wegtrainen. Ja, het is alleen met attentie. Soms vraag ik dus ook tussendoor van Titus, oké, dat is wat ik wil. Ja, dat is wel belangrijk. Hij wil heel graag, maar... Er komen echt shows met de zeeleeuwen en Robert had nog wel een paar goede tips. Dan gaat hij gewoon met zijn hoofd op je schouder zo en dan gaat hij zogenaamd meelezen. Nou, dat is gewoon hilarisch als je gewoon informatie over bijvoorbeeld de zeeleeuw gaat vertellen. Dan kan je een boekje. En dat hij zogenaamd meelezen. Of hij kan heel mooi brullen, Chico. Opteken. Ja, heel hoog. Echt ja, precies dat. Ja, dat is heel hoog. Als je bijvoorbeeld van, nou, is dat een zeehond? Dan moet je wel even oordopjes in doen. Na een weekend gaan we op bezoek bij de tapiers. En arriveert zeehond Pipito. Oh ja! Komende snijden in U's dierentuin.